controleren. Wat? Ja. Dat is... Oh nee, dat is de beugel. Ik hou ze liever bij elkaar hoor, want dit is harder. Dan moet ik mezelf vastpakken joh. Dit is op elkaar gepropt. Oh! Vlieg ligt erin. Oh! Oh! Oei, ik zie het niet. Oh, jezus! Oh, dit is wel lekker. Nou, zo erg draaien we niet. Nee, vergeleken met hun niet. Dus je moet lichter zijn in je spinnen. Ik denk, we gaan juist spinnen. This one's fluffy friendly. Ja, dit. Aan de loop is Dank u. Eten en kosten.